Waar is opa? Waar heeft hij zich verstopt? Waar is opa? Help je me zoeken? Misschien in de kist. Of verstopt hij zich in de kast? Onder de jas? Of misschien verstopt hij zich wel buiten? Oh, ik zie het al. Opa verstopt zich in de galerij. Waar is opa? Waar heeft hij zich verstopt? Waar is opa? Help me zoeken. Er staan mooie beelden, schilderijen aan de muur. In de galerij spelen we verstoppertje. In het schilderij kun je zien waar opa zich verstopt.